ik een soort... En ik werd afgeschoten. Jullie mogen 3 kandidaten onderwerpen aan een leugendetectortest. Wie is de mol? Sam, op dit moment ben jij mijn mol. Je kan die test gewoon niet aflezen. En dat kan 2 dingen betekenen. Of ik ben met iemand aan het praten die graag verdacht wil worden. Of ik heb zojuist de mol ondervraagd. Hé, wat doe je nou? Nee, hallo, dat kunnen we nog gebruiken, die Kom maar, sigaar. wisselen. Kom maar, ga maar hier even ijs gaan. Hey. Bewaar altijd je rust. Concentreer je op het grotere doel. Laat je niet uit het veld slaan als dingen anders gaan. Hou op. Yes! Hou op. Nee. Oh, wat lekker! Hallo. Nou, wij liepen naar die bommertjes. Ik keek natuurlijk naar al die lieve gezichten van alle bestuurders. En ik zag al in sommige mandjes een boekje liggen. Met een potloodje. Het grappige was, ik pak zo'n boekje. En het voelde niet goed. Ik dacht, weet je wat, ik leg een boekje weer terug. Laat iemand anders maar dat boekje pakken. Lijkt me prima. Easy ride on the scooter. Get your motor running. Op een gegeven moment kwamen we bij een rotonde aan. En daar namen Nora, Maaike en ik de afslag naar rechts. De anderen zijn daarheen. Ja, maar dat is waarschijnlijk de bedoeling. Ja, we dachten meteen, hé, waar gaan die andere mensen naartoe? Maar ik denk dat we ook wel een vermoeden hadden, omdat het niet voor niets is dat we niet alle 7 een boekje hadden, maar 4. Dus dat we niet allemaal hetzelfde zouden gaan doen, dat vermoed ik wel al. Oh mijn god. Ja hoor. Daar is hij. Dat is Angkor Wat. Ja, ik vind het niet normaal. Maar dit was een hele stad. Groter dan Parijs. Nee joh. This is very pretty, sir. Vier kandidaten zijn onderweg naar de vroegere hoofdstad van het Khmerrijk, Angkor. Dat werd meer dan 1000 jaar geleden gebouwd. Op het hoogtepunt woonden hier 1 miljoen mensen, terwijl Londen toentertijd nog een dorp was. Van die gigantische stad van meer dan 5000 voetbalvelden groot zijn alleen nog de tempels over. Thank you. Antwoord. Thank you. Antwoord. De kandidaten krijgen de kans Angkor te bezoeken. Met opdrachten kunnen ze geld verdienen voor de pot. Ook maken ze kennis met de Apsara-dans, een van de traditionele dansen van Cambodja.
Die werd eeuwenlang gebruikt om verhalen te vertellen, om hulde te brengen aan de goden en om belangrijke evenementen te vieren. Dus wij lopen richting die tempel en daar staat een tafeltje. En voor ons lagen 3 enveloppen. Makkelijk, gemiddeld, moeilijk. Er stond op €100, €250 en €500. Moeilijker dan je denkt hoor, denk ik. Ik zou voor de moeilijke gaan. Ja? Ja, ik denk 3 dansbewegingen, Ja, maar dat moet ja, lukken. want als we per persoon 1 minstens onthouden... Of als we er allemaal 2 onthouden, kun je verifiëren. Nou, En dat betekende in de praktijk dat die prachtige vrouwen die voor ons stonden... ons 3 bewegingen laten zien. En die moesten we dan onthouden. Iets van zo, planting. linkerhand op heup, Linkerhand op heup. En dan een beetje zo, linkerhand op heup en wijzen naar een beneden. beetje naar rechts kijken. Ja. En Lichtelijk. uiterst vriendelijke Linkerhand uitstraling. op heup. Stijn, Nee, maar ze vriendelijke uitstraling, schrijf je dat op? Wat Ze helpt is haar dat? hoofd Dat een ken beetje ik naar de niet. linkerarm. Rechter. Een wijsvinger. Nou ja, ligt eraan. Ja, ze gaat zo naar beneden. We hebben gelet op de voeten, we hebben gelet op de handen. Hoe ze zich precies bewogen, wat het woord was dat erbij hoorde. En we hebben dat in onze boekjes zo snel mogelijk geprobeerd op te schrijven. Growing. Growing. Zo. En Oh. zo. Die danseressen waren echt prachtig. En die hadden allerlei bewegingen die ik echt niet na zou kunnen doen. Die armen konden helemaal flex alle kanten op. En de eerste keer weet je eigenlijk niet waar je op moet letten. Dus dan denk je, iedereen staat schrijven, maar wat moet ik eigenlijk opschrijven? Waar moet ik beginnen en waar eindigt dit? Een blad. Een blad. Oh my god. Oh nee, stop. Op een gegeven moment had ik wel door, als je een beetje een tekeningetje maakt van zijn lijfje en dan die handen. En, nou, dat ging steeds beter eigenlijk. Wauw. Alkoen. Vervolgens begint het tweede gedeelte van de opdracht. We moeten de envelop openen en daar staat een omschrijving van hoe we op dat moment daar geld kunnen verdienen. Bayon-tempel staat bekend als de tempel met de vele gezichten. In 54 torens zijn lachende gebeeldhouwde gezichten te vinden. Maar hoeveel gezichten zijn er exact verwerkt in deze tempel? Jullie hebben 4 minuten de tijd om erachter te komen. Noteer hieronder het juiste antwoord. Als deze goed is, verdienen jullie €500. De tijd start nu. Hoeveel gezichten in de tempel? Ik dacht eigenlijk, we kunnen niet de hele tempel doorrennen en dan alles gaan tellen. Dat is helemaal niet logisch in 4 minuten. 1. Nee, maar dat kan niet, schat. Hier zijn Sam, we ook kunnen niet in 4 gezichten. minuten. Sam, gast, als je dat gaat doen, dan zijn we hier morgen nog. Dat gaat gewoon nooit gebeuren. Als je gewoon 54 keer 2 doet, zit je op 108. Hoeveel per toren? 4. Hoeveel tel je per? 4. 4. Ja, dat is toch gewoon 4 4. keer 54? 4 keer 54. Ja. We zagen dat op die torens op elke kant een lachend gezicht zat. En een toren had 4 kanten. Nou, hoeveel is 4 keer 54? Dat is 216. Oké, 216 dus. Ja. 4 keer 54 is 4 keer 54 is 216. Oké. Dat getal was vrij snel uitgerekend, konden we met die stift opschrijven. Dus de eerste opdracht was klaar. We gingen wel lekker, dachten wij. 216. Nou, was best wel makkelijk aan. Moet het zijn? Ik weet het niet. Ik moet zeggen dat ik zelf een beetje twijfelde. Maar ik had ook niet een betere optie. Ik had niet een beter voorstel. Dus akkoord, door naar de volgende tempel. Ik was zo in mijn sas bij die tempels. Ik vond het zo absurd mooi. Dit is het allermooiste wat ik ooit in mijn leven heb gezien. Nou, lekker fris hier. Lekker. We kwamen daar aan in een soort patio met allemaal gezellige elementen en een soort tuin. En daar stonden 3 prachtige danseressen en een lerares. Dus we kregen dansles. And the first, planting. En dan niet een danslesje zoals je die in de Zumba-klas kent. Nee, traditionele dans. Oh, mooi. Oh. En een telefoon. Oh.
Wat wil jij? Ik denk dat ik liever gemiddeld wil. Want als we weer... 2 dansbewegingen. Stel je voor dat en we dan- die dansbewegingen moeten onthouden. Nu moeten ze Dan vast wordt het nadoen een voor de hele rest. week. Maar aan de andere kant, we verdienen hier het geld. We hebben net Dan een komen we er niet moeilijke- uit. Steen, papier, schaar. Wacht even. Sam, jij bazige jongen. Ben je toch bazig baasje? We hebben net een moeilijke gedaan. We doen even een gemiddelde. Doen we daarna weer moeilijk. Ik onthoud gewoon voetennamen. Flowerbad. Links op de zij. Begon ze nou met die linkerhand op de zij of op die andere zij? Op de andere De zijde. andere zijde, die heeft ze bij gewisseld zo rechterzijde. naar achter. Begon bij rechterzij, dan beweegt Ik de denk dat het rechterhand belangrijk en is om eindigt gewoon op het einde... linkerzijde. Nou, je moet ook ergens Nee, je moet beginnen. ook de beweging, toch? Ja, maar we gaan het niet nadoen? Dat weet je toch niet? Nee, maar Iedereen was het erover eens dat we net moeilijk hadden gehad. En dat we niet alleen maar moeilijk konden blijven kiezen. En we waren denk ik ook allemaal wel geschrokken van die eerste dans. Dat we dachten, oh ja, oké, we moeten het wel een beetje behapbaar houden. Ik dacht ook, straks moeten wij dat zelf uit gaan beelden. Hoe dan? Of is dit het was hem. Dit was is het hem. een soort... Oh. Oh. Ze zien er wel echt heel mooi uit. Maar god. Zal ik hem openmaken? Ja, Maak hem open. lees maar voor. Tomaman Tempel is het bewijs van de artistieke en architectonische bekwaamheid van de oude Khmer-beschaving. Deze tempel staat bekend om de goed bewaarde beeldhouwkunst, waarin Apsara zijn ingegraveerd. Apsara worden ook wel hemelse danseressen genoemd. Op dit kunstwerk staat een Apsara afgebeeld. Kijk. Het is een afdruk waarvan het originele beeldhouwwerk te vinden is op deze tempel. Maak binnen 4 minuten een foto van het beeldhouwwerk. Als deze goed is, verdienen jullie €250. Oké, het is een dame met haar hand links omhoog tussen de Misschien kunnen we er borsten. eerst naar staren. Hand en links, dan- schrijf even op met een we moeten snel potlood. gaan lopen, jongens. shit. Want we hebben Hand 4 links minuten. op de borsten, rechterhand naar beneden. Oké, rennen dan jongens, 4 minuten. Right. Ik val nog af van dit programma. We hadden maar 4 minuten. En die tempel die was daar op 30 meter afstand of zo. Dus we moesten rennen. En dat is echt geen pretje in dit weer. Nee, het is niet binnen. Oh, wat een lucht. Hoe staat dit? Slecht. Jij kan hem zelf wel doen. Nee, slecht. Ik vind het wel leuk om even hier binnen te... Ik zou het niet ook binnen kunnen. Altijd lekker cool hier, jongen. Roos gaat heel even de toeristen uithangen. Onze Roos, die zag donders goed dat de beelden die wij moesten zoeken aan de buitenkant waren. Maar ze ging doodleuk op haar gemak door de tempel, wilde ze struinen alsof ze een dagje een toerist aan het uithangen was. Armband hier. Boven. Waar? Deze. Zij is een kanshebber. Zij is een kanshebber. Maar haar arm is kapot. Ik had de telefoon in mijn handen. En de opdracht was om maar 1 foto te maken. Je kan hem niet zien aan deze. Ik ga sowieso een foto ervan maken. Maar die arm is stuk. En ik heb eigenlijk wel het eerste, de beste plaatje dat enigszins op die vrouw leek gefotografeerd. Hij lijkt wel heel erg hoor, deze. Dit is hem. Geen betere gezien. Dit is hem toch? Ja. Ja, nou, dan zijn we er. Rennen! Oh, ze gaat als een speer. Soms gaat het spel zo snel dat ik dan niet goed kan controleren of dat nou goed gaat. Wat zijn jullie traag? En er hingen overal vrouwen in die tempel. En de ene miste een arm en de ander hield de arm zo en dan weer zo. Weet je, op een gegeven moment weet je het ook niet meer. Sam die had het allemaal wel op orde, vond hij. Achteraf vraag ik me toch af of dat nou goed gegaan is. Ik vond hem ook de meest opvallende van alle. Ja. Ja, Dus dan is het best wel waarschijnlijk dat het hem is. Denk ik ook. Best bewaarde of zo, ja. And seconds, growing. En het was niet alleen het handenwerk, hè? Er zat ook voetenwerk bij. Dus het was echt niet simpel. Leave. No, the left hand, yeah. Geen beweging is bedoelingloos. Alles betekent iets. Nou, never, nooit niet dat mij dat gaat lukken. Ja, jongens, ik haak echt even af. Haak je af? Ja, ik vind hem te lastig. Oké. Sjaak afhaak, sorry. Nee, is helemaal oké. Tuurlijk. Dus zij zei, ik doe niet mee. Natuurlijk, dat is toch prima? Dan doen Bridget en ik het samen. Het is eigenlijk gewoon al naar beneden met de stap. Ja, en dan dus het naar is- boven weer met de andere stap. Ja. Het was echt fantastisch. Je moet echt met een scooter er doorheen of met een tuk-tuk of ja, je kan er niet lopen. Ik vond het zo fijn om even in bosrijk gebied te zijn. Dat is zo'n verschil met in de stad zijn. En het voelde echt opeens... We zijn echt in Cambodja. Dat voelde echt zo.
Oh. Met een beeldje erbij. Mooi. Balans. Balans. Nu is het moeilijk aan de beurt, hè? 3 Ja, dansspringen. maar gaat het echt goed? Vinden jullie dat jullie dit heel goed onthouden? Want dit worden Wij echt hebben wij hele tot nu moeilijke... toe 750 Je moet gewoon Dat gaat alles prima. opschrijven. Je moet straks alles voor gaan doen waarschijnlijk voor de rest, hè? Nee, Ga jij ik al denk die dat we moeten bewegingen- herkennen. Ik denk niet dat we voor moeten gaan doen. Oké. Oké, zullen we stemmen? Nee, we hebben net al besloten dat we gemiddeld gingen Ja, doen jij en zei daarna dat- moeilijk. ja. Dus gaan niet nu... Oké. Nee, Top. gaan gewoon moeilijk. Nee, we moeten kijken. eerst. Oh ja. Beauty? Beauty. Touw omhoog, vingers naar voren. Rechterhand, Hand geflapt. rechterhand. Ze deden eerst zo'n Linkerhand in het midden van de romp, zeg maar. Grieve, Wat? grieve. We're going to grieve now. En de voeten naast elkaar met de linkervoet voor. Kijken naar beneden en een beetje verdrietig. Toepasselijk. Nou, dit kan ik wel terugvinden zo meteen. Jeetje, wat heb jij een talent. Die hand zo en zo. Dan kom ik bij deze schoonheid. Dit was grief. Waarom teken jij het ook? Nou, dan kan ik beter onthouden. Ik kan dit onthouden. Ik had niet zo'n hoog cijfer voor tekenen. Ik had weer andere talenten. Tekenen is er zeker niet één van. Handen open. Rechterhand Oh, onder de kin. onder de kin. Hand onder de kin. Linkerhand op heup. Nee, rechterhand op heup. Oh ja. Ik weet gewoon nog steeds niet of ze gewoon aan het mollen is om te mollen en om een soort van... zodat mensen op haar gaan zitten, of dat het echt gewoon een hele goede tactiek is. En dat mensen echt denken, holy shit, het is de meest opzichtige mol ooit geweest. En ze kwam overal mee weg. Maar ik hou er absoluut in de gaten. De volgende beweging moeten jullie allemaal Oh jee, maar 3 minuten volhouden. 3 minuten, weet je hoe lang dat is? Ja, dat gaat me nooit lukken. Als het lukt, verdienen jullie €500. We willen een moeilijke opdracht. De tijd start nu. Wie wil Maar ook weer moeilijk? Oké. de volgende beweging, dus dit. Wij moesten met z'n vieren zoals dat beeld gaan staan en dat 3 minuten volhouden. Dit is plat. We moeten niet te dicht bij Ik elkaar. sta. Let's go. Oh ja, Sam staat. Als iedereen staat, gaat de tijd in. Ik doe best wel vaak yoga. En is balans toch ook wel een thema. Ik was eigenlijk best wel zeker van mijn zaak. Jullie kunnen het, jongens. Vertrouwen in jullie. Lukt het? Ik was hem bijna kwijt. Maar ik sta. Probeer eens stil te staan en dat er dan iemand naast je gaat lopen tetteren. Ik denk dat we er bijna zijn. Hou vol, jongens. Jullie kunnen het. Kom op. Kan je beter even stil zijn? Nee. Nee. Ja, sorry. Sophie. Sophie is toch echt wel de enige van ons die superveel aan yoga doet. Net op zo'n moment lukt het niet om in balans te blijven. Ja, Ik sta op een schuin blok. Dus ik stond hier helemaal op een ik schuin stond ook afdak. op schuinblok. Ging prima. Spierpijn ook. Hoe kan dat toch? Ik vraag het me af. Nou, gescheurde lies, maar we moeten door. Smiling. Smiling. Eén hand alleen links, naar voren en door. Eind. De armen zijn gekruist op het eind. Juist, ja. En die Hart, voet. hand op het hart. Rechtervoet voor. Nee, Ja, linkervoet voor. de voeten staan gekruist. Shyness. Ah, Hand voor de mond. verlegen. Stap naar achter, naar de wang, naar Afshai. Dat doorbuigen van die vingertjes. Niet normaal, hè? Ja, dat was het. Waar is ze? Oh, dit zijn ze al. Ja, Gemiddeld gekozen. De bekende film Tomb Raider met Angelina Jolie werd deels opgenomen bij deze tempel, Ta Prohm. Recreëer de foto binnen 4 minuten. Jullie worden beoordeeld op compositie, houding en attributen. Er mogen uiteraard ook geen toeristen opstaan. Lukt dit, dan verdienen jullie €250. De tijd start als jullie op de juiste locatie zijn aangekomen. Hoeveel tijd?
Maar de tijd start als we Tijd staat aankomen. als jullie op de juiste locatie zijn. Oh joh. We moeten dus uitkijken dat we niet te snel bij de plek zijn. Want dan start de tijd. Oh, wat is dit vet? Dat is niet normaal. Dit was mijn opdracht. Fotogeniek. Ik vind mezelf niet fotogeniek, maar ik ben fotograaf. Ik dacht meteen, we moeten een foto maken. Dit gaan we nailen. Ja, 100%. Dit lijkt er wel op, toch? 100%. Dit is hem, Gaat het jongens. rest op de achtergrond staan hoor? Dit is hem. Ja. Kijk, Oké, we moeten dit is snel hem, naar- sowieso. Ja. Dit is Ja. hem. Oké, Sophie, Oké. jij bent model? Jij gaat mee, jij bent model. Ik zag een Amerikaan lopen met een zwarte rugzak. Ik trek die man uit zijn tas en ik vraag... Meneer, mag ik hem heel even lenen? Dat lukte allemaal en we waren heel snel, hadden we een rugzak erbij. Oké. Wat zie je bij haar qua haar? Je ziet niet terug. Nee, maar je moet... Ja, Ja, je maar moet dat hem ga ik opzij. regisseren. Moment. Moet je hoofd een beetje... Wacht, wil je één Ja, ja, keer ik iets ga me naar laten rechts? regisseren door Ja, Stijn. iets naar rechts. Ja. Welke rechts? En naar beneden ook, niet op die vlonder. Iets naar rechts. Ja. Haar moet een beetje recht. Laat één persoon moet regisseren. Ik ben de propper. Ja. Hij heeft de lead. Kijk je Ik naar moet eigenlijk even inzoomen. Sorry. Geweldig. Ja? Stijn was ook mega enthousiast. Sophie, nog één stapje naar voren, nog een klein beetje naar rechts. En kijk nog even naar die hoek. Nee, normaal met je mond. Ik 3, ben toch Angelina Jolie? 2, 1. Ja, 100%. 100%. 100%. Lekker schat. Heel goed gedaan. Hoppa. Top. Oké. Kijk, geef even Kijk jongens, maar check even. Echt een goede foto. Dus, en toen zag ik die foto en toen dacht ik, ja... als ik zo het origineel zie en degene die wij net hebben gemaakt... volgens mij hebben we die geneeld. Ik besef me nu dat ik op dezelfde plek als Angelina Jolie altijd... Oh, nu het uiterlijk nog. Kom. Een handshake, boy. Oké, let's go. Grapje. Je bent van de groep zeker de Angelina Jolie. Alsof de dag niet beter kon, want we hebben eindelijk Angkor gezien, werden we naar een heel prachtig theater gescooterd. ហើយនេះមានជនបង្កប់ធ្វើការល្អខាងរបស់គេចុះអាយចូលចំណូលយើងរកបាននឹងជនជាតិហូឡង់មិនតិចទេចុះហើយចិញ្ចឹមគ្រួសារយើងទៅធ្ងន់ De muziek, de band is aan het spelen en we zien weer die 3 vrouwen die we eigenlijk al de hele dag bij die tempels ook gezien hebben. We waren een prachtig soort openings-welkomstceremonie aan het opvoeren. Ja, heel mooi om te zien. Heel bijzonder. Heel mooi. Wauw. Oprecht. Oh god. Oh nee. Nee. Goedemiddag, kandidaten. Welkom in dit Apsara Theater. Hebben jullie het leuk gehad in Angkor? Ja, geweldig. Absoluut. Jullie hadden daar €2000 kunnen verdienen met de opdrachten. Dat is €750 geworden. Nou, betekent dus dat we ook een paar opdrachten niet goed hebben gedaan. Nou ja, dat was het yoga-moment wat misging, dat wisten we al. Maar een van die 2 foto's is dus blijkbaar ook niet goedgekeurd. Daar kan zometeen nog iets bij komen. Want terwijl jullie in Angkor waren, hebben jullie medekandidaten zich in het zweet gewerkt om hier een Apsara-dans te kunnen uitvoeren. En als ze dat goed doen, dan verdienen ze €2000 voor de pot. Jurylid is hoofddocent Sareen. Zij gaat dadelijk de beoordeling doen. Maar onbewust hebben jullie het wel iets moeilijker voor ze gemaakt. Dat is heel moeilijk. Oh, dan moesten zij die bewegingen doen. Want omdat jullie 2 keer voor een moeilijke variant van de opdracht hebben gekozen en 2 keer voor een gemiddelde variant van de opdracht, moeten zij zometeen 10 handbewegingen correct uitvoeren. Oh, dat zijn die bewegingen die wij soort van hebben vrijgespeeld vandaag. Dus als wij voor een moeilijke opdracht kozen, dan moeten zij dus dan nu 3 bewegingen
Doen. Dan verdienen jullie dus 2000 euro. Gaat er 1 fout, dan is dat 0 euro. Gaat er Alles of niet? Ja, maar als jullie erin slagen om na de opdracht eventuele fouten aan te wijzen... en die ook goed aan te wijzen... dan kunnen jullie alsnog 500 euro verdienen. Dus goed opletten. Oké. En ook heel veel plezier hebben met het optreden Die arm. van Maaike en Bridget. Mag ik weer een Wat sierlijk. De eerste handbeweging waarop we letten. Growing. Growing. Vinger van laag naar hoog. Linkerhand en zij. Het eerste woord was growing. Dus ik heel langzaam omhoog en denk, wat is growing, wat is growing? En dan wel met een pokerface, growing, growing, growing. Ik dacht, oh ja, dat was growing. De tweede. Flower bud. Die flower bud, die vonden we allebei heel ingewikkeld. Oh, wauw. Oh, mooi. Terwijl die misschien helemaal niet zo heel moeilijk was, maar het was gewoon een rotwoord. Nee, ik miste een draaibeweging. A leaf. Als derde kreeg ik a leaf. Nou, daar kon ik wel raad mee, want die vond ik zo mooi. Dat je dacht, oh, mooi zo. En dan staan. Planting. Planting. Ik had het hele boekje volgekookt, maar om dat dan later terug te zoeken bij de opdracht, dat was echt ellende. Ripe fruit. En toen viel het woord ripe fruit. Ja, dan krijg je toch dat je denkt, ja, we zijn niet de jongste. Wij gaan hier ripe fruit beelden. Ik ga niet goed. Nee, ze heeft wijsvinger. Ze heeft wijsvinger, maar mijn middelvinger zijn. Oh, maar ze gaat nog om veranderen. Ja, ze heeft verkeerd. Verkeerd zingen. Het leken net 2 schoolmeisjes. Die zaten gewoon zo in lach te onderdrukken. Het was ook zo... Nou, het was zo'n grappig tafereel. Ja. Oh ja. Heel goed. Draaien. Lekker goed voor. Omhoog. Ja. Linkerhand onder de kin. Dankjewel voor nu. Kijk hoor, smiling was goed. Ripe fruit klopte niet. Dat was moes met de middelvinger. Ja. Maar ik twijfel over Grief. Of ze haar hand... Of het zo was of zo. Ik was best wel onder de indruk van hoe ze dat deden. Het zag er echt heel goed uit. Ik denk dat niet dat ik het had nagedaan. Ja, we weten zeker dat dat ze niet de middelvinger had. En wij moesten dus met die aantekeningen, die vreselijke aantekeningen die we hadden gemaakt en die tekeningen, moest je gewoon gauw kijken of ze die beweging goed deden. Oké, kandidaten. Als Maaike en Bridget alle 10 de dansbewegingen goed hadden gedaan of zouden doen, dan zou er 2000 euro in de pot komen. De deskundige jury heeft toegekeken en beoordeeld dat 2 dansbewegingen niet goed waren. 8 goede uitbeeldingen. Nou, ik weet het niet hoor. Vind ik echt super knap. Maar het is niet genoeg. Als jullie die 2 dansbewegingen kunnen benoemen, dan gaat er alsnog 500 euro in de pot. Ik ben heel erg benieuwd waar jullie mee komen. Welke 2 bewegingen waren niet goed? Sowieso een ripe fruit. A ripe fruit? Ripe fruit. Ripe fruit. Beauty of Grief. Beauty of Grief. Ja, ik heb bij Beauty niet zo goed gezien, maar Grief... Ik heb bij Grief heb ik top. Volgens mij was dat goed. nou... Ik heb Grief is goed ook. Oké, zullen we dan voor Beauty Beauty gaan? dan? Ja. Ik heb die niet zo goed opgelet. Beauty. Jullie zeggen ripe fruit en beauty. Dat is fout.
Helaas, 0 euro. Het goede antwoord had moeten zijn ripe fruit en flower bud. Ja. Helaas, 0 euro voor de pot, maar wel een applaus voor Bridget en Maaike, alsjeblieft. En bij de tempels in Angkor is er wel 750 euro verdiend, dus dank jullie wel. Dankjewel. Goed gedaan. Goed gedaan, jongens. Applausje voor jezelf. Ja, ook voor jullie. Jullie hebben goed gedaan. De leven. Ik vond het wel heel tof, die scootertje. Ja, ik vond het ook heel leuk. Ja. Echt heel leuk. Stijn had echt een topdag. Jij hebt Hij heeft zo naar zin gehad. Dit was zo leuk. Oh, is leuk. Het was maar niet zo niet mooi. een topdag omdat je ontdekkingen... Ook. Oh, jij bent echt zo'n schmieg. Je wilt niks. Het lukt mij niet helemaal om alles los te laten op een vrij moment. Want ik had een bondje met Sophie en Ray. En toen Ray wegviel, was het de vraag, wat blijft er dan over? Hij was een beetje de lijm van ons bondje. Spring of Roos. 3, 2, 1. Maar ik denk dat Sophie er misschien ook wel voor open staat. En ik hoop met name dat zo'n bondje kan opleveren dat andere kandidaten mij verdacht gaan vinden. Hoe vaak ga jij naar yoga in de week? Ja, wel. Don't answer. 3 keer in de week, toch? Don't answer. Ik ga nooit. Maar weet je Sam, wat wel een ding was? Ik zei 2 keer tegen jou dat je mond moest houden. Ja, geen Nee, serieus. Nee. Maar Stijn zei het ook. Dat is echt moeilijk. Ik vond het best wel moeilijk. Een bondje met de mol is gevaarlijk omdat je diegene misschien wel steeds meer gaat vertrouwen. En gaat twijfelen of diegene wel jouw goede mol is of niet toch iemand anders is. Maar ik hoop dat er uit zo'n bondje iets kan komen waardoor Sophie mij verdacht kan maken bij andere kandidaten. Om mijn kansen om in die finale te komen te vergroten. En toen stapten we binnen in een houtsnijwerkplek. Een plek waar boeddhaatjes werden gemaakt. Goedemorgen allemaal. Cambodja kent een rijke geschiedenis, ook wat betreft traditionele ambachten, zoals zilversmeden en weven. En al dat handwerk verlicht ook fysieke en mentale spanning. Dat lijkt me wel iets voor jullie op dit moment. Dus ik daag jullie uit. Maak jullie eigen ambachtelijke meesterwerk. Een Boeddha-hoofd. Het ambacht, houtsnijwerk. Jullie krijgen 2 uur de tijd. Daarna komt een deskundige het werk beoordelen. Halen jullie gemiddeld een rapportcijfer van een 7,5... dan verdienen jullie 1500 euro voor de pot. Heb een creatieve ochtend. Succes. Oké. Dan. Ja, ik zei al gelijk tegen de rest, jongens, ik ben niet echt een handige Harry. Dus ga er vooral niet vanuit dat ik het goed doe. Gemiddeld dus met alle hoofden. 7,5 moeten we halen. Dat is Moet lukken. Ja, die 7,5, dat gaan we niet halen. Nee. Ik sowieso niet. Sam, jij maakt niks. Ja, Sam, jij gaat gewoon ons Kunnen koffie sommige halen mensen de hele weigeren? tijd. Ja. Like this. Oh, really? Oké. We hadden professionals die gingen ons helpen. Die hadden dan een voorbeeld waarop zij dan ervoor deden hoe je het moest doen. Example, you put it like this, Oh ja, de neusgat is een gultje. but you mark it, and then you can use the little one, this one, for example. You have to follow the grain, yeah? For example, here, you go with the grain like this. Dit was gewoon hard hout, wat je met allerlei verschillende bijteltjes er een beetje zo af kon splijten. En dus ook rondingen kon maken en ogenvormen erin kon brengen. Okay? Dus die neus, wenkbrauwen, Je moet alles meten. mondje. We kregen een uitleg dat we dan met een potloodje moesten we dat dan de ander erop tekenen. En met een soort meettang moesten we dan kijken wat is dan de ratio van oor naar neus en van wenkbrauw naar neus en van wenkbrauw naar kin en noem maar op. We moesten dat gedetailleerd doen. En ik dacht, ja, daar worden we dus op beoordeeld. Dus laat ik goed opletten.
En dat ook netjes doen. Oké. Het was eigenlijk heel helder. We kregen 2 uur de tijd om een mooi Boeddha-hoofdje te gutsen of te bijtelen. Of in ieder geval mooi uit te houden. Ik maakte gewoon de prinses Beatrix in mij wakker. Ik dacht, ik ga een beetje beeld houden. Dat moet lukken. Kom eens hier. Zal ik even bij jou wat dingen gaan meten, Sam? Nou, kom maar op. Ik zat met Sam aan een tafel, dus dat vond ik wel lekker. Had ik hem lekker in mijn buurt. Ik denk, ik ga eens even kijken. Ik had ook niet hele hoge verwachtingen van Sam. Jezus. Maar ik zag wel een soort enorme bereidwilligheid van hem om een mooi beeldje te maken. Dus dat vond ik al heel ontroerend. Ben jij een creatieve moeder, Nora? Zeker niet. Ik ben geen knutselmoeder. Sterker nog, elke keer als mijn dochter wil tekenen, dan verzin ik allerlei smoesjes om er onderuit te komen. Want ik ben daar gewoon niet goed in. Het ziet er zo makkelijk uit, hè? Ja, nou. Oké, with the hammer. Oké. Ik dacht alleen maar, oh jongens. 2 linkerhanden, 2 linkerhanden. Oh, mijn neus flikkert eraf. Ja. Mijn lip dondert eraf. Kijk dan, ik heb gewoon geen bovenlip meer. Nou ja, ook zo hard gedaan. Jezus, wat zit jij te doen? Oh, ik heb die neuzen flink afgehakt. Die is echt toegetakeld. Er is een soort halve bovenlip af. Nou, die van mij heeft geen lip meer inmiddels. Er valt een hele lip af, ja. Mijn lip is er ook af. Ik was ergens een beetje te enthousiast. Ja, toen ging even een stuk lip ook mee. Dus toen heb ik een nieuwe lip gemaakt. Is die van jou, Shaggy? Ja, hij kijkt er. Oh, jouw wenkbrauwen worden gaten. Ik moet eerlijk bekennen, mijn vorm, als dit bij een plastisch chirurg wordt gedaan, dan vraag ik echt mijn geld terug. Want het zag er niet best uit. Ik hoop dat het een 7,5 gemiddeld is. In mijn eentje krijg ik geen 7,5 hoor. Alsof iemand ook een 10 gaat halen hier. Zodat we iemand die een 5 haalt kunnen ophalen. Oké, you need a bigger nose. Make sure it doesn't smaller than the mouth. Oké. Ik vond het niet zo mooi wat ik maakte, maar ik was wel netjes de regels aan het volgen en mijn best aan het doen. En dat werkte dus een beetje meditatief. Dus ik begon dat spel ook een beetje te vergeten. En dat vond ik eigenlijk ook wel heel erg prettig. Ik vind het een leuke opdracht. Ik ook. Juf Lou? Bij mij viel op een gegeven moment de rechterneusvleugel ervan af. Daar heb ik wel van geleerd. Niet te hard en te grof en te snel. Ik moest echt heel voorzichtig. Daar kreeg ik het wel een beetje warm van, want 2 uur klinkt als lang. Maar normaal gesproken doen die heren en dames die dat maken, doen 2 dagen over zo'n hoofd. En die zijn erin opgeleid. Is everybody doing their best or one person not? Just on progressing. All focusing. En je zou denken dat je er gaandeweg een beetje handigheid in krijgt, maar het is mij niet gelukt. Don't let. Oh, die van jou is goed. Nee, dan moet toch de helft kleiner. Nou, wel mooi. Ja. Supermooi. Moeten we ook nog slijpen? Slijpen? Ja, hoe noemen we dit? Dat schuurpapier. Schuren. Ik ook nog slijpen. Ga jij maar slijpen? Ja. Ja. Lijkt precies. Precies. Mooi, je hebt ook zo'n... Hé, die wil je... Oh, wat een goeie. Ik keek naar mijn beeldje en ik denk, nou, hier gaan we het niet mee winnen. Maar als ik naar de rest kijk, zou het zomaar kunnen zijn dat we toch nog die 7,5 kunnen halen. Oh my god. Die van Sophie is identiek. Mag ik zien? Wow. Het ziet er best wel oké uit. Ik zou het niet in mijn woonkamer neerzetten. Maar voor een eerste keer best oké. Ik was niet tevreden met wat ik kon afleveren na 2 uur. Het zag er niet uit. Nee, mijn gezicht leek een beetje op iemand van die net in elkaar geslagen was. Wat dat betreft niet goed gelukt. De tijd zat erop. En toen moesten wij naar een andere ruimte en daar kregen we allemaal een koptelefoon op. Met een wachtmuziekje, zo'n klassiek liftmuziekje. En dat was niet voor niets, want terwijl wij daar zaten, ging de jury kijken
hoe goed wij ons best hadden gedaan. Ook wel even lekker, weet je, even lekker rustig wachtmuziekje. Toen hoorde ik opeens een stem die ik kende. Op een gegeven moment hoorde ik de stem van Rick. Mol. Toen dacht ik eerst, mol, oké, zegt hij dat tegen mij of zou hij dit tegen iedereen zeggen? Ik dacht, ze hebben me het verkeerde bandje gegeven. Prima dit, kom maar door met die info. Een deskundige jury heeft jullie meesterwerken beoordeeld en cijfers uitgedeeld. Hebben de kandidaten een rapportcijfer van gemiddeld 7,5 of hoger. En hebben ze dus €1500 gewonnen. Dat vertel ik ze zo. Alle kandidaten krijgen zometeen een envelop met daarin hun cijfer. De 2 kandidaten met de hoogste cijfers hebben ook geld in hun envelop. Degene met de hoogste beoordeling €700 en degene met de 1 na hoogste beoordeling €300. En als groep moeten jullie de 2 kandidaten aanwijzen met de hoogste beoordeling. Dan verdienen jullie €1000 voor de pot. Ik ga je nu vertellen voor wie die hoogste cijfers zijn, zodat jij kan voorkomen dat die €1000 in de pot komt. De hoogste cijfers zijn uitgedeeld aan... En deze 2 zijn... Piep! Het grappige is, op zo'n moment, je hoort een piep. En iedereen kijkt elkaar aan van, hoorde jij ook een piep? Rick noemde de 2 namen van de mensen die het beste hadden gescoord. Maar die namen waren weggebliept. Waarschijnlijk is dat alleen gehoord door de mol, zodat diegene kon gaan mollen. Maar ja, toen ben ik gaan opletten op wie er wel iets gehoord heeft. Ik zag Nora een soort van zo doen. Toen dacht ik weet niet of dat echt waar is, maar die speelt waarschijnlijk door alsof ze de namen hoort. Bridget keek met een heel strak gezicht. Dus dat vond ik dan wel interessant, alsof zij wel gewoon die namen hoorde en niet die piep. En ik keek om me heen. Zo, wat hadden we onze pokerface opstaan vandaag, zeg. En ik denk dat ik wel iets heb gezien. Maar dit was absurd. Heel gestoord. Hadi Rick. Goed, de koptelefoontjes gingen weer af en wij mochten weer terug naar onze werkplaats, waar inmiddels onze kopjes waren beoordeeld. Kandidaten. Jullie moeten gemiddeld een 7,5 halen voor €1500 in de pot. De cijfers zijn uitgedeeld en we hebben een gemiddelde uitgerekend. En komen we uit op... €7,35. Dat is net geen €1500. Een 7,3 of eigenlijk afgerond een 7,4 in plaats van een 7,5. Come on. Toen dacht ik wel even, wie heeft hier niet zijn best gedaan? Want dit zit er echt maar net naast, hè? Helaas. Maar er is een kans om alsnog €1000 voor de pot te verdienen. Dit zijn jullie individuele resultaten. Die ga ik aan jullie geven, maar hou de envelop nog even dicht. Die reikte daarna aan ons allemaal de envelop uit. En we moesten wachten met openmaken, want toen moesten we met de groep gaan bepalen wie het hoogste cijfer had en het ene hoogste cijfer. Als jullie de 2 hoogste beoordelingen kunnen aanwijzen, dan maken jullie alsnog kans op €1000. Ik wist meteen, ja, de mol gaat natuurlijk zijn of haar best doen om in ieder geval ervoor te zorgen dat we niet met z'n allen op de 2 beste beeldhouwers zouden stemmen. Ik geef jullie de tijd voor overleg. Dus ik dacht, ik ga eens even kijken wie wat zegt en wie dat vervolgens, wie het daar niet mee eens is. Ik denk Sophie. Sophie sowieso. Ja, En Bridget? dat denk ik ook. Nee, ik denk eerder Maaike.
En Roos? Jij had wel een mooie knot. Ja, maar jij Ja, had ik ook een vond die mooie van jou knot. ook mooi hoor. Maar jouw gezicht was wel wat grof geschapen. Ja, mijn gezicht, daar hebben we niet beledigd over. dat jullie niet meteen mijn... Nou, ik wou zeggen, Nora was Nee, die jou was heel mooi. Die van jou was, nee, oprecht, die was ook En die van jou ook, Maaike. helemaal af. Die knot was een soort van Heb jij deze upgrade. Goed van Roos, want jij stond achter haar. Wat vind je er zelf van, Ik vond Roos? het zelf niet een winnaar, zeg maar. Maar we zijn het er wel allemaal over eens dat Sophie sowieso. Ja, Ik denk dat zij dat 100%. ook doet. Ik vond die denk van ook. Bridget ook heel mooi. Het eerste wat opviel is dat iedereen meteen zei dat mijn beeldhouwwerk de mooiste was. Ik ga Dus voor ik zou Sophie voor en Sophie Maaike. Er was niemand die zei nee, dat gaan we niet doen. En dat vond ik eigenlijk opvallend. Want de mol zou dan eigenlijk zeggen als ik het was... Nee, niet Sophie, ik heb die gezien. Maar iedereen was het eens. Daar had ik misschien alarm op moeten slaan. Sophie en Maaike. Vond je die van Maaike mooier? Ja, van Maaike was echt mooi. Ja. Oké, nou dan Nou, gaan we sorry, voor die van nu Maaike. lijkt het net alsof ik echt een professionele scout. Nee, maar je had wel... Als jij die knotten af. Niet met zo'n mooi bandje erom en zo, nee. En toen ontstond er twijfel over of de tweede persoon Maaike of Roos zou zijn. Maar jij had wel van die 3 dingetjes in het oor. Dat is best wel gedetailleerd. Had jij dat? Ja, die had ik ook. Had ik ook. Ja. Maar niet zozeer om jou Ik zou zeggen Maaike. Maar Maar ik vind het heel... Ik Als lijk jij me wel zelf zegt Maaike. Maar jij wil wel ook duidelijk niet. Nee, ik ben gewoon heel is bang ook dat wel als de jullie taak. mij aanwijzen en dat ik dan geen geld heb, dat jullie dan pist zijn. Ben ik daar niet heel erg tegenaan gaan bemoeien. En ik heb ook niet heel erg mijn vinger opgestoken dat mijn Boeddha-beeldje nou als eerste het beste en mooiste was. Want zo mooi was het gewoon niet. Het voldeed misschien aan alle eisen, maar het was weinig creatief. Stemmen. Wie Ik wil zegt... graag 2 namen. Wie zegt Maaike? Wie zegt Roos? Sophie en Maaike it is. Ik hoor Sophie en Maaike. Sophie, wil jij je envelop openmaken? Oh, dear God. Spannend. Ja, dat vind ik opeens zo spannend. Ik heb helemaal geen geld. Ja, echt een 7. Een 7. Told you. 7, 0 euro. Maar helaas 0 euro. Dan mag Maaike nu haar envelop openmaken. Ja. 8,5. Wauw. 100 euro voor de pot. Ja, ik was wel een beetje trots dat ik een 8,5 had en dat ik 300 euro in die pot had gebracht. Ja, aan mij zal het niet liggen. Dan ben ik natuurlijk heel benieuwd naar de andere cijfers. Ja. Nora, wat heb jij? Iemand heeft dus die 7. Durf niet zo goed. Ja. Nora dan. Een 9. Nee, grapje. 5,5. Nee, dat is wel voldoende, hè? Wel een voldoende. 5. 0 euro. 5. Wat heb je? 8. Maar 0 euro. Maar 0 euro. Er is er 1 hoger. Ja, Dat hoor. betekent dat of Roos of Stijn Ja. de hoogste heeft. Stijn, laat zien wat jij. De hoogste. Huh? 7,5. 7,5. Roos, dan ben jij de laatste. Oh, dat vind ik best goed. Een 10. 10? Een 10 voor Roos. Daar zat de 700 euro in. Helaas. Niet in de pot. Gewoon een 10. Ik voelde me ook wel een beetje het braafste meisje van de klas. Maar goed, ik vond het wel... Het was een soort van payback time op mijn jeugd... waarin ik altijd hele slechte cijfers had voor tekenen en handvaardigheid. Dacht ik, zie je? Dankjewel Mol voor dit harde werk. Nee, heel goed gedaan. 300 euro. Voor de pot. Voor Bridget, denk ik nog steeds. Ja. Yes, dankjewel. Jullie mogen je klaarmaken voor test en eliminatie. Ik zie jullie zo. Tot zo. Ja. Een 10, Roos. Nou, daar kan je Ja. lekker mee doen. Toen dacht ik, ja, Roos, heb je toch weer mooi voor elkaar gekregen dat jij niet jouw envelop hebt geopend? Nou, dat is wel te gek. Die kan je in je zak steken. Ik vond die van jou. Ik ben verbaasd. Was dat nou jouw eigen werk geweest om dat af te buigen? Of was dat iemand anders? Willen jullie dit nog hebben, je cijfer? Nou, eerlijk, ik ben best trots. Ik neem deze ook, mee. ik heb Sorry. een 8 gewoon. Gaat het? De mol kan 2 dingen hebben gedaan. 1. Niet zo best hebben gehouden bewerkt. Maar wat er ook kon gebeuren is in het gesprek daarna... Ja, de mol wist natuurlijk wie die 700 en 300 euro in een envelopje had. Dus die kon de aandacht daarvan aftrekken. En die kon zeggen, nee, niet die. Nee, niet die, wel die. Test aan eliminatie. Echt, wat gaan we weer? Eliminatie. Sofietje? Deze opdracht heeft mij op geen enkele manier geholpen. Ik ben er alleen maar achter gekomen dat ik niet goed ben in hout bewerken. Ik vond het heel leuk om te doen dit.
Ik vond het heel leuk. Heel leuk om te doen. Om het van dat mannetje ook te leren. Om zeg maar die craft. Het resultaat is fantastisch. Ik vond het veel leuker dan ik dacht. Ik vond het ook leuk. Ik ben eigenlijk helemaal niet zo creatief, maar ik vond het wel leuk om te doen. Nou, met een 10. Jij bent zo iemand die zegt, ik heb helemaal niet geleerd voor de toets en dan een 8 gehaald. Ik maak niets in mijn leven. Als jij nou een 6 had. Als ik nou 6 had, dan had het gehaald. Eindelijk had ik wel 20.000 euro in die pot kunnen hebben. Ja. 30. 30 is niet gelukt. Het heeft niet altijd aan mij gelegen. Er zijn er een aantal die 0 euro Ik denk dat de mol lekker bezig is. Want het bedrag wil maar niet echt omhoog schieten. Heeft er iemand nog een joker? Die niet jij van Maaike. Maar die ga ik zo aan haar geven. Maar er is geen andere joker. Hoezo ga je die aan haar geven? Zomaar? In ruil voor iets anders. Wat ga je ervoor vragen? Dat hoop ik tussen ons te houden. Ik loop al een week rond met de joker die eigenlijk voor haar bedoeld is. Die heb ik in de kluis gevonden. Nee, van wie is die? Van wie is die? Van wie is die? Maaike. Ik was van plan om op dit moment, we zitten nu in aflevering 5... om die joker aan haar te geven in ruil voor wat informatie. Nou, Sam, Nou, Maaike. ik heb het gevoel dat we hier bij een ander fietsenhok staan achter de klas. Daar lijkt het wel op. Ja. Ik heb deze nog. Ja, dat klopt, ja. En die wil ik heel graag aan je geven. Maar dan wil ik er wel iets voor terug. Een heel klein beetje hulp. Daar ging ik wel vanuit, ja, natuurlijk. Ik heb op 2 punten je hulp nodig. Allereerst, de eerste dag. Op wie heb jij eigenschappen ingezet? En op wie heb jij gestemd als mol? Zullen we hem daar leggen of zo? Ja. Alsjeblieft. Goed. Waar ik de meeste eigenschappen bij heb gelegd? Ja. Dat is heel grappig bij Teun. En Teun was... Ben je nou echt eerlijk? Ik ben echt eerlijk. Echt waar? Ja, ik was overtuigd. Hij was een van jouw verdachten. Ja. En op wie heb je de vraag van wie de mol is ingevuld? Teun. Ook op Teun? Ja. Oké. Dat was dus Spreek jij echt de waarheid? Ja. Oké, dan heb ik nog een andere vraag. Ja, eigenlijk waren het 2, maar het mag. Ja. Ja. Nee, dat is waar. Maar in aflevering 7 gaan we weer naar het vliegveld. Dat weet je van Ray. Dat weet ik van Ray. Ja. Ik heb van Ray begrepen wat daar ongeveer gaat gebeuren. We moeten daar op zoek gaan naar een koffer. En zonder precies te vertellen aan Maaike wat daar gaat gebeuren, heb ik aan haar gevraagd of zij mij kan helpen die dag. Want ik wil heel graag in het veld op zoek gaan naar dat ene item. Ik hoop dat als wij in de groep een verdeling gaan maken, Ja. dat je mij een beetje steunt daarin. Dat je zegt van prima Sam, ga jij maar het veld. Ja. Wil je mij daarbij helpen op dat moment? Is dat je een joker waard? Nou, dat wil ik best doen, ja. Oké. Nou, als dat alles is, dacht ik, dat wil ik wel. Oké, nou alsjeblieft. Nou, wat heerlijk. Oh, hij noemt mijn naam op. Heerlijk. Nou, Succes zo. ja, jij ook. Sam weet iets waarschijnlijk. Ik denk dat hij weet waar een vrijstelling te halen valt. Of een joker te vinden is. En dat Sam die wil pakken, al dan niet voor zichzelf. Of in ieder geval weg wil pakken voor een ander, omdat hij zelf de mol is. Dus ik dacht, ik zeg ja. Ik kreeg de joker. En ik was wel tevreden daarmee. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Voor degene met de meeste fouten is het spel voorbij. De mol hoeft nooit naar huis. Weet je wat het lastig is aan dit programma? Ik probeer dan niet te snel iemand helemaal af te schrijven. Dan denk ik, maar hij of zij kan het sowieso niet zijn. Maar bijvoorbeeld een Nora, ja, hele toffe chick. Maar ze is zo stil, een soort fly on the wall. En dan denk ik ook, ja, maar is dit niet gewoon ook jouw strategie? Gewoon een wat stillere mol zijn, die wel alles ziet. Ja, ik moet gewoon ook nog wel haar in mijn vizier houden. Nou, Roos zou voor mij de mol kunnen zijn, omdat ze eigenlijk al vanaf dag 1 aan het mollen is. Bijna elk spel is er wel iets van een sabotage vanuit haar. Wat vind je er zelf van? Ik voel het zelf niet een winnaar, zeg maar. Roos, Ja, dan ben jij de laatste. Een 10? 10? Een 10 voor Roos. Ik denk dat als ik de mol was, ik eigenlijk precies hetzelfde zou doen. Hard werken, het rechte 10 krijgen en
hopen dat er niet voor mij gekozen wordt. Of daar in ieder geval op aansturen, zodat we daardoor weer geld mislopen. Kijk, mijn hoofd gaat de hele dag door alle kanten op. Ik bekijk iedereen van top tot bottom. Ben ik de hele dag aan het observeren en aan het denken... zou het zo, hoe kijkt hij tijdens de test? Is hij echt gespannen of is hij eigenlijk best wel relaxed? Kijk, Sophie is heel erg eager. Die wil altijd allerlei theorieën bespreken en zo eager dat je denkt... ja, dit kan niet gezond zijn. Sam is soms heel relaxed. Maar ik denk dat hij dat ook gewoon wel is. Bridget, ja, die is gewoon heel slim volgens mij. Dus die probeer ik ook in de gaten te houden. Mike speelt ook heel goed spel. Ik heb maar als talisman zo'n mooie witte bloem in mijn haar gestoken. Ik dacht, nou, die helpt mij misschien hier wel doorheen. En natuurlijk had ik mijn joker meteen ingezet. Ik denk, ja, ik ga geen risico nemen. Hoe dom kan je zijn om dan je joker achter te laten houden en dan eruit te vliegen? Dat nooit. Wat ik verdacht vond, was dat er een opdracht was waar ze 3 minuten in een soort yoga-houding moesten staan. En dat dan uitgesproken Sophie, die altijd maar vertelt over de yoga-lessen en dat ze yoga doet. Kut. Nee. Ja, sorry. Dat nou net zij dat niet kon volhouden en uit haar evenwicht viel. Dat vond ik absoluut verdacht. Dat is gewoon sabotage. Maaike is in het spel niet heel erg opvallend. Maar juist in die onopvallendheid kan heel veel gemol schuilen. Ze heeft bij de dansopdracht een fout gemaakt die ik verdacht vond. Nee, die gaat niet goed. Nee, ze heeft wijsvinger. Ze heeft wijsvinger, maar een middelvinger zijn. Wij hadden gezien dat er 1 beweging was die heel opvallend met de middelvinger was. Dat was ons ook bij de tempels opgevallen. En tijdens die dans doet Maaike precies die beweging met haar wijsvinger. Ja, als ik de mol was, zou ik dat ook hebben gedaan. Alles bij elkaar heb ik denk ik een beetje last van een tunnelvisie. En dat is een gevaar, want daar ben ik voor gewaarschuwd. Ga tot het eind blijven spreiden. Want niets is wat het lijkt en niemand is te vertrouwen. Ik kreeg het gevoel dat Sophie niet heel erg aanwezig aan het mollen was. Behalve dan dat ze probeerde het bedrag zo laag mogelijk te krijgen. Ik denk dat ik liever gemiddeld wil. Want als we weer... 2 dansbewegingen. Stel je voor dat we die dansbewegingen moeten onthouden. Dan wordt het een hele week. Maar aan de andere kant, we verdienen hier het geld. We hebben net We komen er niet uit. Steenpapier schaar. Wacht even. Ze zei, ja, laten we een keertje voor makkelijk gaan, joh. Of dan, ja, gemiddeld, maar niet voor moeilijk. En ja, dat was wel opvallend. Tot nu toe hebben jullie allemaal een groen scherm gehad. Maar weet dat dat niet de lakmoesproef van je gelijk is. Want misschien zit je al de hele tijd fout met je verdenkingen. En ben je door de mazen van het net geglipt. Tot vandaag. Van wie gaan we afscheid nemen? Maaike. Roos. Gefeliciteerd. Nora.
Bridget. Oh nee. Kut. Ja. Dit vind ik echt. Ja. Te weinig gespreid. Ja. Ja, het is niet anders. Oh. En terwijl ik hem deed, dacht ik, shit. Niet doen, niet doen. Nou ja. Oh, Succes allemaal. Liever. Zet hem op. Oh, Brit. Oh. We zijn door. Gefeliciteerd, jongens. Ja. Ja. Ja, gefeliciteerd. Bridget, wat is er gebeurd? Niet genoeg gespreid. Dat is het eerste wat je volgens mij zei net. Ja, ik wist het al. Toen ik er zat, wist ik het al. Echt waar? Ja, want ik was op een gegeven moment bij vraag 15 of zo. Toen dacht ik, ik heb nog helemaal niet genoeg verspreid. Hoe dan? Dus toen ging ik snel nog een soort wat capriola uithalen. En toen dacht ik al, dit is niet goed. Het voelde niet goed. Nee. Nee. De draak kan mee. Min 750 euro. Min? Welke herinneringen neem je mee? De herinnering van een zeer bijzondere trip waar onwijs... Ik heb echt in tijden niet zo hard gelachen. Oh, wat goed. Als met een paar mensen die nu nog steeds hier in het spel zitten. Ja. Bridget, jij bent niet de mol. En ik ben natuurlijk de hele tijd penningmeester geweest. Zeker, ja. Aan wie ga je dat mag geven? je aan mij geven. En jij mag bepalen aan wie ik dit weer door mag geven. Wil je dat aan Maaike geven? Maaike? Ja. Wordt wat jou betreft Wacht, de is niet penningmeester? Oh, nog meer. Kom maar. Over de 6000. Alles. Nou, dat is heel mooi. Ik wens jou nog een heel goed verblijf hier. En we gaan elkaar weer zien. Dankjewel, Rick. Bedankt. Je mag die kant op. Dag, Bridget. Doei. Verzamel alle hints. En jullie komen er vanzelf achter wie de fotograaf is naar wie jullie op zoek zijn. Stijn en Maaike hier voor de rest. Wij gaan naar de jongen in dat geblokte hemd, want daar willen we gewoon heel graag naartoe. Nora en Sam hier, witte shirt en petje hebben wij net. Wat is dat toch altijd met die etendiscipline in dit programma? In deze quiz mag je vals spelen. En evengoed iets waardevols winnen.